Zo mooi, hè? Zo mooi, hè? Ik heb nu hoger gesprongen dan jullie, hè? Dat kan haast niet. Domme, en dan die vlaggen op die toer daar. Heb je gewonnen, Janis? Ja. Soort reacties kregen er al niet tussen? Ja, ik geloof 323 sms'jes. En als we nu klaar zijn, dan zijn het er weer 350. Ja. Het is ongelooflijk. Uit heel Nederland. Iedereen die mijn telefoonnummer ooit heeft gekregen, weet me nu te vinden. Maar het is het symbool dat we hebben, dat heeft de jury ook gezegd. We hebben een innovatie van de culturele hoofdstad. Het is altijd top-down. Doe veel dingen, Europese theaters komen hier uitvoeringen doen. Dat gaan we ook doen, maar we hebben gezegd het moet van onderop komen. Dus de innovatie, cultuur moet van mensen zijn. En Europa is ook al top-down. Cultuur in Europa wordt van de mensen. En ik denk dat mensen dat hebben gevoeld. En het tweede wat ze zeiden, jullie zijn een meanskip. Jullie kopen geen cultuur, jullie doen het samen. Dus meanskip is ons teamwork. En nou, dat zie je wel, want ik heb begrepen dat 3000 mensen uit hun dak gingen hè, toen wij in Amsterdam waren. Dus... Ja, had je dan nog wat van mij in Amsterdam? Ja, we hebben het gehoord. Okay. We hoorden het. En het is ook een beetje leuk, Friesland is brutaal, hè? Dus de Friese vlag hing op de Westertoren. Ja. Dus dat is een uniek beeld. Omdat cultuur moet uitdagend, verrassend en vernieuwend zijn. Moet je een beetje durven. Dus we zijn heel trots. Maar vanaf nu is het niet meer Friesland culturele hoofdstad. We zijn Friesland culturele hoofdstad van heel Europa. Dus de rest van de Nederlandse kunst en cultuur gaat ook meedoen. Dus het wordt fantastisch. Als we heel erg gaan springen op dit podium, dan gaan we er doorheen. De meesten die winnen dat hier nog net, maar die krijgt al je versporen erop de komende jaren. Er maakt heel volle werk die in haar worden. Het draait de komende jaren als het gaat om de internationale positie van Nederland en Friesland. En dat betekent dat alle mensen die de kwaliteit naar die je graag gaan, dat die hier weer heen komen. En dat is het doel. Ik zou zeggen, ze al hier onder het werk.